Ik heb hier nog een cassetje. En u mag dat cassetje van mij wel gebruiken om dus naar te luisteren. Het is de moeite waard om het te horen. En dan moeten we nog weten om dat erin te krijgen. Zo zeker. Zo eens proberen. En nu play. Geachte familieleden, vrienden, parochianen van Leuven. Innig verbonden door eenzelfde gevoel van droefheid en verklagenheid zijn we vandaag hier allen samengekomen om afscheid te nemen van onze dierbare pastoor. Hij werd op een brutale manier uit ons midden gerukt. Requiem 17 november 1983. Het anders zo gezellige Leuth, een dorpje in Maasmechelen, is in rouw. Want de nieuwe dorpspastoor, Albert Meijsen, wordt begraven. Willy Willen bewaart al 42 jaar een cassetje met daarop de geluidsopname van de begrafenis. Willy heeft de pastoor dan ook goed gekend. Meer nog, het was hij die Albert Meijsen enkele maanden voor zijn dood nog gevraagd had om pastoor te worden in Leuth, het dorp waar Willy geboren is en waar hij nog steeds woont. Ja, we waren vrienden voor elkaar. Ja. Zoals hij al onmiddellijk vriend was voor de hele gemeenschap hier in het Holle ben. Maar dan komt meneer Pastoor op een vreselijke manier aan zijn einde. Het is pas wanneer wij in eigen midden brutaal geconfronteerd worden met het gewelddadige einde van een goed mens en van een goed priester, dat wij iets gaan beseffen van het mysterie van het kwaad in deze wereld. Laat ons bidden voor vader Albert Meijsen, die zo een smartelijke dood heeft gevonden. Moord. Het opzettelijk en met voorbedachte raden doden van een medemens. Het is het zwaarste misdrijf dat iemand kan begaan. We zijn er op een akelige manier door gefascineerd. Hoeveel romans, films en andere verhalen behandelen dit duistere thema? Helaas is moord niet altijd fictie. Integendeel. Er wordt gedood uit passie of jaloezie, uit wraak, lust, voor geld of botweg uit haat. In deze reeks analyseren we verschillende ophefmakende Limburgse moorddossiers, van plaatsdelict tot veroordeling, en gaan we op zoek naar de motieven die in het verknipte hoofd van de dader zijn gruwel rechtvaardigen. Ik ben Geert op Teinde en dit is Van Moord tot Verdikt. Episode 25. De laatste pastoor van Leuth. Pater Albert Meijsen was hier ten volle op zijn plaats. Hij was hier zeer gelukkig. Wij zijn blij dat hij dat alles heeft mogen meemaken. Hij zal zijn dierbare parochianen en ons allen niet vergeten vanuit de hemel. Deze gedachten mogen een troost wezen voor zijn beproefde familie, voor zijn parochianen en voor al zijn confraters, vrienden en kennissen die hier vandaag zo talrijk aanwezig zijn. De begrafenis van pastoor Meijsen in 1983 is in het geheugen van Leuthenaar Willy Willen gegrift. Hij herinnert zich de dienst alsof het gisteren was. Willy is lid van de kerkfabriek en zo leert hij pastoor Meijsen kennen. Willy's collega Jos Erens is ook aanwezig bij de begrafenis. Hij zingt in het koor. We hebben dus de mis gezongen, de requiemmis, de Latijnse. En de paters, die waren met verschillende, ik denk wel met een stuk of 8 paters, die hebben meegezongen.
was een dienst met ik weet niet hoeveel priesters voorop. Zo'n 30 priesters nemen afscheid van pastoor Meissen. En ook zijn collega-paters zijn aanwezig. Want Albert Meissen behoorde tot de congregatie van de paters van het Heilig Hart in Lanaken. Ook zijn familie is er, vanzelfsprekend. Onder andere zijn 6 broers en zussen en zijn nicht Mio Bukings. De begrafenis die was heel indrukwekkend natuurlijk. Hè. De kerk zat stampvol, zelfs de gangen stonden vol. Dus ja, iedereen die kon, was daar. Hè. Ik was er dan ook bij. Ze hebben vooral benadrukt hoe een goede mens hij was. En dat hij op zo'n erge manier aan zijn einde moest komen. En dan herinner ik mij vooral bij het uitkomen van de kerk. Dus naast de kerk heb je dan de hoge kerkmuur. En dat daarop een hoop mannen stonden van de veiligheid of zo. En die bekeken iedereen zo heel nauwkeurig. Omdat het schijnt dat een moordenaar zelf nogal eens naar de begrafenis komt kijken. Dat vond ik een beetje beangstigend dat die mannen boven op die muur allemaal stonden. En wij liepen dan in de stoet naar het kerkhof dan. Dus dat had indruk op mij gemaakt. En je zag ook dat het er waren, dat er niet dorpbewoners waren, maar je zag dat het van de security waren of zoiets. Die mannen waar Mio het over heeft, zijn geen security mensen, maar politieagenten. Voor zijn dood is Albert Meissen nog maar enkele maanden pastoor in het kleine dorpje. En al meteen is hij erg geliefd. Hoewel er in de jaren 80 al minder mensen naar de kerk gaan, is meneer pastoor nog steeds een vaste waarde in het dorpsleven van Leuth. En hij geniet echt aanzien. Ook Mio heeft altijd naar haar nonkel opgekeken. Heer Oom, zo noemt ze hem. Een oom die zijn leven wijdt aan de katholieke kerk en aan de Heer. We hebben nooit nonkel Albert gezegd. Als kind is ons dat geleerd, dat is Heer Oom. Dus dat was zijn naam. Heer Oom is een broer van mijn moeke. Dus het was haar jongere broer, waar ze dus altijd voor gezorgd heeft eigenlijk ook. Ons moeke was nogal heel godsvruchtig van aard. En dan werd hij ook nog pastoor. Dus dat was in haar ogen, het was vroeger zo een beloning van God. Hè? Je werd beloond in je gezin met een priester. Het was teken dat je je kinderen goed had opgevoed als ze dan voor de kerk zich wouden inzetten. Hè? En dan is hij ook nog missionaris geworden. Dus dat was nog helemaal in een dienende rol. Dus zij verheerlijkte eigenlijk haar broer. En hij was nogal punctueel, misschien zelfs een beetje veeleisend op zijn kleding. Hij was een fiere man, een trotse man, toch wel. Ja, een mooie man ook. Ik weet niet of hij het wist. Maar dus hij had wit haar, een beetje gekruld. Een bril op, maar het is vooral zijn vriendelijke ogen. Hij had heel vriendelijke ogen, lachende ogen altijd. En hij heeft altijd een sikbaardje gehad. Zo heb ik hem als kind gekend. Dus zijn heel leven heeft hem dat typisch paterbaardje gehad. En de paters hadden allemaal een baardje. En hij heeft dat dus altijd behouden. Ja. Ik heb hem meer gekend als pater in zijn paterskleed, zijn wit paterskleed. Albert Meissen wordt in 1943 tot priester gewijd. Hij is dan 26 jaar. Snel na zijn inwijding vertrekt hij naar het toenmalige Belgisch Congo, waar hij les geeft in een schooltje. Mio schrijft hem om de paar weken een brief en haar Heer Oom schrijft altijd terug. Om de 3 jaar zien ze elkaar, want dan reist de pater naar België af om zijn familie te bezoeken. Eerst met de boot, later met het vliegtuig. Voor Mio en haar gezin is het steeds een heel bijzonder bezoek. Hij kwam in een witte pij bij ons binnen. Hij had zijn wit missionariskleed aan. Ja, dat was ook al speciaal. Hij had niet dat zwarte kleed aan wat hier onze pastoor en onze kapelaan aan hadden. Maar hij had zijn wit kleed aan. Dus dat had toch wel iets exotisch voor ons. We keken toch wel naar hem op. En heel vaak bracht hij andere pastoors mee. Dus ik weet dat ze bij ons
s'avonds op bezoek kwamen. Dan waren ze met 3 man. En dan op 1, 2, 3 moest ons moeke daar een hele maaltijd voor in één en dat deed ze dan ook. Hè. Van alles wat ze nog vonden in de kelder werd dan naar boven gehaald. En de fles wijn erbij. En want dan had ze 3 pastoors op bezoek. Dus dat was, dat was altijd toch wel fijn voor haar. Die werden altijd zeer royaal, rijkelijk ontvangen thuis. Dat was zo die verering nog, hè. Dat was zo nog een echte verering voor die mannen, want die deden iets voor God. Zo. Dat is ons als kind toch wel bijgebracht. En in die tijd was dat de mode, dat in elk gezin toch wel een jongen geronseld werd. Dus dat ze aan huis kwamen om te praten van zou hij niet naar het klooster kunnen komen. Dus zo ken ik er meerdere. Waar de ouders thuis bezocht werden door de priester om te zeggen van het zou toch goed zijn als hij... En denk ik ook dat die kinderen zo'n beetje klaargestoomd werden in die richting om priester te worden. Want ze waren uitverkoren. Hè. Dat was dan toch belangrijk. Hè. Ze waren uitverkoren, ja. Want ze zijn eigenlijk altijd omhoog geduwd. Hè. Altijd verheerlijkt geworden. Hè. In de familie al en naderhand in de maatschappij ook een beetje zo. Meneer Pastoor was een beetje opgesproken, alhoewel het niet het geval is. Als uitverkorenen kunnen pastoors rekenen op heel wat aanzien. Zo ook in Leuth, de Maasmechelse parochie waar Albert Meysse uiteindelijk pastoor wordt. In 1966 keert hij terug naar België, omdat er rellen uitbreken in de Republiek Congo. Thuis is hij pastoor in 2 kleine dorpjes in Wallonië, maar wanneer hij hartproblemen krijgt, moet hij rusten. Na een openhartoperatie herstelt hij enkele maanden bij zijn broeders in het klooster van Lanaken. In 1981 gaat hij met pensioen, maar eigenlijk voelt hij zich daar als 63-jarige nog te jong voor. Wanneer Willy en Jos hem vragen om pastoor te worden in Leuth, stemt hij meteen in. En dus verhuist Albert Meysse op 15 mei 1983 naar de statige pastorie tegenover de Sint-Pieterskerk. De zusters wonen vlakbij, in de rentmeesterswoning van kasteel Villeneuve om de hoek. Albert Meysse voelt er zich meteen thuis. En de Leuthenaren dragen hun gloednieuwe pastoor al snel op handen. Hij was zeer geliefd in Leuth en dat vinden we ook op zijn doodsprentje terug. Daar staat: slechts 6 maanden hebben we onze geliefde pastoor Meysse in ons midden mogen behouden. Dit was echter lang genoeg voor hem om het hart van alle Leuthenaren te veroveren. Wat waren we gelukkig met hem in ons midden. Ja. En dan staat er ook: reeds vanaf de eerste kennismaking op de vogelschieting met Pinksteren wist gans Leuth dat onze nieuwe pastoor 1 uit de 1000 was. Een priester met een hart van goud. Het welslagen van de viering, 900 jaar parochie Leuth, was voor een belangrijk deel aan zijn inzet te danken. Hij was met ons ook zo fier over die fantastische omgang en over de tentoonstelling in de kerk, zijn kerk. 1983 is een belangrijk jaar voor de parochie, want ze bestaat 900 jaar. En dus is het feest in Leuth. Willy, die je al hoorde, maakt als lid van de kerkfabriek en de parochieraad deel uit van de organisatie van 900 jaar Leuth. Er werd gezegd, 900 jaar bestaan, we moeten er iets van maken. En we zijn dan samengekomen met enkele mensen van de parochieraad, iemand van de vereniging, zondags na de hoogmis. En we gingen de processie, die ieder jaar is, een beetje in het groot naar buiten brengen. Leuth viert het hele jaar door feest. Maar het hoogtepunt is de feestweek begin september. Op dinsdag 6 september starten de festiviteiten met een Eucharistieviering. Aan de gevel van de kerk hangt in gigantische cijfers 900. En de mis wordt voorgegaan door een hulpbisschop, wat niet alledaags is. Maar eigenlijk kijkt iedereen uit naar het weekend. Want op zondag 11 september vindt er een grote ommegang plaats. Die is maandenlang voorbereid. Duizenden mensen komen kijken naar de indrukwekkende parade. Het Belang van Limburg spreekt in zijn verslaggeving over hagen van toeschouwers. De processie is dus al een groot succes.
En 's avonds vieren de gelovigen van Leuth een groots volksfeest, vertelt Jos. Voor alle zekerheid was er een redelijk grote tent ingehuurd. Want net na het einde van de stoet is het beginnen te regenen en zelfs hard gaan regenen. En dan was de feestelijkheid eigenlijk in de tent. En wij hebben meegezongen. En op plaatsen was het zelfs zo dus dat de tonnen bier die nog in de tent aanwezig waren, dus die waren af. En dan ben ik nog met Willy door de plaatsende regen, zijn wij nog enkele tonnen bier gaan halen. We waren kletsnat, maar ja, er was feest en dat kon ons allemaal niet deren. Ook de nieuwe pastoor viert mee. En dat gaat niet onopgemerkt voorbij, want plots stapt Albert Meijsen op het podium met een instrument in zijn handen. De pompardon, dat is zo'n heel groot instrument, blaasinstrument. Ik herinner me nog toen ik binnenkwam in de tent, toen zat hij op een stoel met zijn bombardon, met mensen van de fanfare en hij blies mee. Ja. De feestvreugde was hij. En hij lustte ook wel een pintje. Net zoals wij in de tijd. Wat een invloed dat heeft gehad, een positieve invloed op de mensen. Hè. En dat heeft natuurlijk achteraf bij de mensen gewerkt. Om 2:30 hebben we de tent gesloten. En we waren met 3 of 4 mensen en we hebben nog een liedje gezongen. Het was een van hen. Willy en Jos vinden het geweldig. Pastoor Meijsen verovert de harten van de Leuthenaren. Een beter scenario voor dit feestjaar hadden ze niet kunnen verzinnen. Trouwens, ook de expositie in de kerk datzelfde weekend lokt heel wat nieuwsgierigen. In de Sint-Pieterskerk worden de kerkschatten tentoongesteld. Een enorm rijk gestoffeerde tentoonstelling die zelfs voor de meeste Leuthenaren een ware openbaring is. Maar Willy heeft aanvankelijk toch bedenkingen bij die expositie. Het plan was eigenlijk de kerkschatten in de kerk tentoonstellen. Maar wij hadden gezegd, wij gaan dat niet doen, want dat is gevaarlijk. En de pastoor zei, je moet dat wel doen, hè. En dus, met de zegen van de pastoor worden er meer dan 200 kerkschatten uitgestald. De kostbaarste achter glas. Schilderijen, kelken, kandelaars, zilverwerk en nog veel meer van dat fraais. Net als veel dorpsgenoten gaat ook Jos een kijkje nemen. Kazuifels, wat de pastoor dus over zijn wit kleed aantrekt als hij de mis gaat doen. Hè. Maar ook prachtige dingen bij. Heel veel in goud, alleen met gulden opstriksels, gulden kruis en noem maar op. Met gouddraad allemaal. Hè. Er was nog een kelk vanuit de Franse revolutietijd. Die is ook tentoongesteld geweest. Ook de nieuwe gouden kelken die pastoor Meijsen tijdens zijn misvieringen gebruikt, zijn er te bewonderen. Niet zuiver goud, maar dat is 18 karaat zeker en nog waarschijnlijk wel ietsje meer. Daarnaast staan er ook cibories uitgestald. Dat zijn kelken waar hosties in worden bewaard. En een hele bijzondere halsketting van een gravin. Blauw en zilver en goud en noem maar op. Allee, ik bedoel, die was heel mooi bewerkt. En dus dat waren allemaal medaillons aan elkaar eigenlijk. Dat was een prachtige ketting. Allee, ik heb ze ooit maar alleen gezien op de tentoonstelling van 900 jaar Leuth. De kerkschatten trekken veel aandacht. Inwoners en mensen uit de omstreken van Leuth komen de pracht en praal bewonderen. Het is een moeilijke tijd voor velen, want er heerst een economische crisis. Dat geldt ook voor 3 jonge mannen. Zij hebben het financieel lastig en daardoor zijn ze in de criminaliteit verzeild geraakt. Dat vertelt advocaat Gerald Kindermans. Denk je dan over sigarettendiefstallen, inbraken in kantines van een sportclub en dergelijke. Dat heeft nooit te maken met fysiek geweld, maar altijd met een schroevendraaier, een koevoet enzovoort. Eigenlijk op een zeer amateuristische wijze. Men kan niet zeggen dat het over professionele criminelen ging die goed voorbereid waren. Eigenlijk was een beetje zielig op de manier hoe dat allemaal in zijn werk ging. Meester Kindermans zal later de advocaat worden van 1 van de 3 mannen. Want een inbraak loopt gruwelijk verkeerd.
Ze willen in 1 keer van hun financiële zorgen verlost geraken en beslissen enkele maanden na de expo in september om de kerkschatten van Leuth te stelen. In de jaren 80 heerst er een ware epidemie van kerkroven, waarbij het buitgemaakte goud meestal gesmolten wordt en veel relieken voorgoed verdwijnen. We hadden gelezen dat de goudprijs zeer sterk gestegen was. Ik herinner mij dat men op zeker ogenblik zelfs dingen gekocht had om goud mee te smelten. De 3 mannen trekken in de nacht van 10 op 11 november 1983 naar Leuth om hun plan uit te voeren. De avond voor de feiten gaat koorzanger Jos Erens nog even langs bij de pastoor om afspraken te maken over de misviering van de volgende ochtend. Ik ben dus speciaal naar de pastorie gereden om te weten wat we 's anderendaags moesten zingen. Dan kon ik alles klaarleggen. Het is 11 november. Ik dacht dat dat een requiem zou zijn voor de overledenen, dus de gesneuvelden van de wereldoorlogen. Maar hij zei, nee, het is een gewone mis, zegt hij. En schijnbaar, toen ik dan bij de pastoor was, zijn de inbrekers of de dieven ook daar geweest op dat moment. En die zijn niet binnengekomen omdat die auto daar stond. De pastoor had bezoek, dus die hebben gewacht tot ik weg was. Na het korte bezoek van Jos besluit pastoor Meissen om zijn bed op te zoeken. Waarna de 3 jonge mannen de pastorie en de sacristie binnendringen voor een inbraak die compleet uit de hand zal lopen. Zeg, er is iets met de pastoor. De pastoor vinden we niet. We kunnen niet binnen, hij antwoordt niet. En dan zijn we naar de pastorie gegaan, alleen gelopen zelfs met ons 2. Wanneer een zuster de volgende dag aankomt bij de kerk, merkt ze dat de sacristie helemaal overhoop gehaald is. Wat Jos daar in de pastorie aantreft, hoor je in de volgende aflevering van De Laatste Pastoor van Leuth. Wil je meteen de hele reeks beluisteren? Dat kan exclusief via Luister in de HBVL-app of via hbvl.be/luister. Je luisterde naar Van Moord tot Verdikt, een true crime reeks van HBVL Podcast. Samenstelling en montage door Kaya Verbeke van House of Media. Eindredactie door Tom Verstappen en Cato Poelmans. Mixage door Radiogroep. Chef podcast is Geert Nies. Bijzondere dank aan Guido Stevens, Doreen Godefroy en Willy Willen. Reageren? Dat kan via podcast@hbvl.be.